Dus ook dat is wel een les. Als je een pad uitzet, dat je nooit precies kunt plannen hoe die stappen lopen. Want jij dacht, ik ga naar tv. Dat werd via een prachtige loopbaan bij Q Music op de radio. Ja. Is uiteindelijk de tv wel gekomen. Ja. Dus je moet wel bereid zijn om op een gegeven moment ook wel te kijken, wat komt er op mijn weg? Past dat in mijn plan? En ook als dat niet heel precies die volgende stap is die jij bedacht had, moet je hem wel pakken. Dat heb je ook gedaan. Ja, en ook wel omdat mensen om me heen me leren niet continu te kijken naar dat einddoel. Dus mijn grootste vijand is mijn eigen onzekerheid. Ik hoop dat ik daar ooit van afkom, maar ik denk het niet. Dus ik ben zelf altijd bang dat ik het niet goed doe. Of ik vind het zelf vervelend. Maar twijfel is ook wel een hele mooie eigenschap. Hè? Want twijfel leidt ook tot verbeteren, tot ambitie om het anders te doen, om vernieuwend te blijven. Ja, maar mensen twijfel die en onzekerheid. Nee, twijfel als het onzekerheid wordt, is misschien lastig. Ja, en ik zit misschien toch vaker dan me lief is in die onzekerheid kant. Heb jij gehad dat je daarom iets niet deed? Dat je zei, dat iemand jou zei, wil je dit doen? Dat je zei, nou, dat ben ik niet aan toe of dat durf ik nog niet? Nee, de onzekerheid is bij mij nooit een raadgever. Ik weet altijd wel redelijk goed van binnen van, ik moet iets wel of niet doen. Ja. Mijn moeder heeft wel eens tegen mij gezegd, we vonden het vroeger moeilijk dat je ons niet altijd met alles betrok. En het dan op een gegeven moment zei, van nou, ik ga dat en dat doen. Ja. Dat mijn moeder wel eens dacht, nou, waarom betrek je ons? Bijna een beetje buitengesloten, waarom betrek je ons niet? En later zei ze, ik heb me toen gerealiseerd dat jij heel goed over je keuzes nadenkt, zelf met een beslissing komt en het dan komt vertellen. Ja. Dus ik weet altijd van binnen wel zo ongeveer wat ik moet doen. Dan maak ik nog steeds wel eens verkeerde beslissingen. Maar die onzekerheid zit me vooral in de weg dat ik zelf gewoon denk dat het niet zo goed gaat. Ja. Terwijl je moet ook niet geloven. Maar als het maar niet leidt tot een mooie kans laten